Goedenavond, dames en heren. Ja, klats maar, hier eens even. Nou, van dat in ieder geval je had. Hartelijk welkom. Schön, dat er heen zit. Schön, dat er durch de Schnee gewurmd hat. Het is hier een zeer bijzondere dag. Niet omdat we de tweede dag 20 centimeter Schnee hadden, maar het is een zeer bijzondere dag. Omdat, ja, wie zou je het zeggen, de voet niet meer is. Kijk, ik heb mich door Schoen op de puut gemuld. Ik heb heerlijk plat gemuld, wie in Kou-Kirchwurz. Pingeler kop had ik, wenn ik eraan terugdenk, wat de afgelopen maanden in de voet passeerd is. Maar even, ongeroos, wenn er vorig jaar heen zit je weer, die Sitzung met de 11 Rat, waar ik president was van de 11 Rat. Dat was toch het, hoor. Ja, dat was toch kamer, jongen, hoor. Wenn er daar aan terugdenkt, dan springen ik de tranen in de ogen, hoor. Geweldig, hoor. Kijk, wenn ik ja niet erbij was, je weer als president van de 11 Rat, hoor. Dan was het gewoon nakse winkbullen bij je weer, hoor. Ja, dat is zo. Ja, laat u maar. Kijk, ik zei niet dat het aan mij gelegen had, hoor. Dan los ik even aan die geschichte. Maar, wat die twee, de Louis en de Nul, wie ze vorig jaar hingen Herjots voet hadden overgenomen, wat die had meegemaakt. Eigenlijk niks. Eigenlijk niks. Dan kwam jij zo binnen. Ja, ze had geprobeerd om van de voet een vereinslokaal te maken van de motorclub aus Herzogenrath met de titel Jip Jaas und auf die Mutti GmbH e.V. Ze had verzocht om een poetsvrouwenverein binnen te halen. Scherpe Lüter, 14, 18. Niks. Had niks genutzt. Niks. Ja, ze had zelfs geprobeerd om de voet het vereinslokaal van de Paul en de Leeuw te losmaken. Ja, daar komen lui binnen, maar die drinken er niks. Die drinken er niks. Kijk, en doordat ik tegen mezelf, zat ik Arnoldus niet lang helle door dekken spellen. Kijk, het enige die hij nog aan de vuurduur kwam, dat waren de politie. Omdat grensoverschrijdend schandaal was. En oudmoedig kabaal. Ik ben nog die jongen. Maar ik ga je zeggen, jongen. Maar ik bel mezelf even op. En dan zei ik tegen u. Maak je het angst of wat? Los die voet niet de voet zien. Modern. Maar het cooler. Maar het vetter. De voet is dood. Voet met de voet. Lang leven de Lord Bottoms Club. Louis. Ja. Louis, ik weet het niet meer. Echt. Ik vroeger word alleen maar bang aan de duister en daar ben ik nu nog maar. Echt. Handvier wat goed gedaan. Ik bedoel, of hij nu luurbaar komen. Mijn lieve Nul. Wat bist du toch een vloepschießer, wa? De Schwami Dekkers had gezegd, we moeten het angestoen en dat doen we dat ook. Het zijn niet goed van de duister. Wat duister is, dat darf ze veulen. En wat we daar ook nog geld met kunnen verdienen. Duister is het nieuw lid. Ach, dat kan ze dan wel zo schön zeggen, wa? We kunnen ze aan de onzin eigenlijk. Weet je, ik ben een filosoof, wa? Zo ben ik geboren. Hey, zet een tip muziek op. Du bist toch geen platendriener? De platendriener? Ja. De platendriener. Hé, hallo. Wacht eens even, hoor. Ik wil ook verengeren. Ik ben de DJ. Ik ben de DJ. De DJ Lord S. Man, ik zit midden in de technohouse. Ik weet niet wat het is, maar het is cool. Wacht. Hé. Speciaal voor dich. De houseversie van Hinging en Aartsvot. Vergunt niet meer dansen. Vergunt hakken.
geweldig. Heerlijk. Ja, Ik ben hem. Echt, ik ben hem. Dat moet ze veel vaker moeten doen. Dat maakt me 24 jaar jonger. Echt, weet je. Ik denk dat ik diep van binnen al dukser aan de DJ ben geweest. Diep van binnen? Ja. Diep van binnen bist du gewoon een schuinsmarcheerder. Nou ja. Kijk, wat doe je? Met de knuik moet afblijven. Van het Rita of het Anita of wie die vloeze roos. Daar heb je voor al dat werk heen niet gehad. Ja, maar weet je, uit die crisis werd immer weer het schöns Neues geboren. Ik ben heider filosoof. Oh ja. Misschien doe liever de pleertje. Jazeker, dat DJ Lord S. Nog even. En dan vlieg ik in mijn eigen private jet over de ganse wereld. Langs alle bars en clubs. Van Palemich tot aan Palermo. En van Borneo tot aan de Bahamas. Aan de Bahamas. Ik zou op de Bahamas, daar zou ik trouwens wel voet blijven. Waarom dat? Omdat het zus daar zit en dan 83 dan aqualum. Verrek, dat ook niet aangedacht. Mocht dan maar even wegblijven. Maar in elk geval van Palemich tot aan Borneo. Nu blijf nu gewoon hey, 3, hey pleertje. Dan met voor heider boelantrien kring. Ja. 0. Onze loungeclub. Een lunchclub? Moet je gewoon nog gekoken, hè? Aber zo liet ze mij van woed kochen, joh. Nee, loungeclub. Dat moet dich als koorsänger toch wie muziek in de oren klinken, of niet? Hey, je wint de janse dag loungen, voel erom leggen. Niks toe. Even de waal, bij ons vult ze duur cocktails drinken en wasserpieven. Wat kunt verpieven? Ja, wasserpieven. Wat? Pit? 0. Wasserpieven. Of je wasserpieft werden. Dat is de vraag. Dan drink je muziek dat van je klanten kringt. Ja, kunst. Heren, welkom in de Lords Bottom Club. De Neuvot, Vriendslokaal Van der Poel en der Leo 2.11. Ziek wat? Sex on the beach? Ja, lekker. Sex on the beach. Ja. Hey, we alle lu bezig. Nee, dat is een cocktail, man. Maar... Ja, dat zal meegegaan zie je. Wat is hij überhaupt passeerd? Ja. Wat is met de Vod? Wat is met ons heem? Nou, we hadden in de zomer een paar sessions gehad met de verandergoeroes kerkhoorder. Door Arnolde Swami Dekkers. De Arnolde Swami Dekkers. Ja. Der wordt toch regisseur, of niet? Ja. Die had zichzelf herontdekt. Ah. En die had ons meegenomen op zijn reis naar onszelf. Ja, maar we zijn nog zeker een paar stond flink bij onszelf naar binnen gegaan. Dat zal wat pien gedaan, hè, jong. Nee, dat was wel een ordentliche zwijnerij. Ja, spaar me alsjeblieft de details, hè. Hey. Maar wat is hij gebeurd? Ja, maar de Swami Dekkers, die had ons het lid laten zien. Ja. Die had ons een bul on je cel gekost. Even. Oh, dat is duister. Lid laten zien. Kijk, jeder zie had ook een ander zie. Ja. Och, zie je toch had twee zie je. Ja, nou, is goed, jong. Is goed. Laat maar niet zoveel nadenken, maar Chris trekt nog een pilsje. Hij had toch een beetje een slag gehad voor alles wat passeerd is vorig jaar. Ja, met een wiksbuisel ding. Ja, dat denk ik ook. Dat moet er niet zijn, daar moet er niet zijn lieden van nadenken. Je dat? Ja, zijn we goed zo moeten weer. Lust. De Swami Dekkers, die had ons namelijk geleerd dat alles beweegt. Alles stroomt. Alles verandert. De Lords Bottom Club is inclusief en exclusief. Hij wenkt door een hele wenk. Nieuwe wink in Ozek. Maar oké, verzallen zie je wel. Verzallen zie je. Och, komt je nou richtig. Ja. Lek dich nog iets. Lekker. Lek. Lekker.
Veulens wat dat loonsje met dich kan doen. Lek dich. En past op. Welkom. Bienvenue. Welkom voor de lieve heren. Schön dat u allemaal hier zit. Met zoveel. En vult u ook wie jot dat het hij is. Hij in de Lord's bottom club. Zijn alle zorg voet. En speciaal voor u. Lord S. Je hebt de richtige vibes. Hij kunt voor u. En verloren uit Amsterdam. Miss Betty Pam Pam. V-L-A-A-I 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 Sleet in ogen en laat dich führen laat dich brengen naar lui lekker land. Het is lekker goed en rond, het is lekker zoet en zacht. Het schmeckt prima bij Prosecco, overdag en in de nacht. Snee mich maar in grote stukken, eet mich lekker op de voet. Du bist mijn warme bekker, kom en hol mich uit die doos. Ja, bij mich zit de gebakken, op die lippen steht het schoen. Vul de pudding in die been en zet die tang maar in die broom. V-L-A-A-I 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 Sleet in ogen en laat dich pünen. Prüf de Kirschenfleisch. Prüf de Zucker op die lippen, Kirschensaus om die mond. Laat geen stukje van de gans grummelen vallen op de grond. Ries de vlaai achter de oren, chocolade in die gezicht. Slagroom op de naas, ik wil dich, willst dich op de voes met mij. Ja, bij mich zit de gebakken, spuit de slagroom maar op mich. Ja, dan zult de echt geneten, kom en zit die tang in mich. Kom en bied maar in die vlaai. Kom en bied maar in die vlaai. Kom en bied maar in die vlaai. En eet mij op, eet mij op. Eet mich maar lekker op. Dit is Fly MCA, allemaal mee doen. A-A-I. Ja, en in de moed. V-L-A-A-I. Heel goed, ja. V-L-A-A-I. En eet mich op, eet mich op. Eet mich maar lekker op. Gewoon voor V-L-A-A-I. V-L-A-A-I. Nog een keer. Miss Betty Pam Pam. Oh. Oh. Lekker, Fly. Hey, hey, hey. Hey. Geweldig. Schön. Wat was een leuke nummer, joh. Ja, toch, ja. ja. Wat was een leuke nummertje, nummer. hoor. Hey, Wel anders. maar waar is ons orkest? Vroeger, in Overvoort ging immer alles live. Wat wordt dit? Poltje. Ja. Hey. Oude bul. Er wordt live gezongen. Ja. Dan had live gedreven. Echt hoor. Alles trainte wel, traint u moet meet. Ja, zeker. Dat staat er al wie ook tegen mij. Wie in de parkeergarage mijn wagen kwijt wordt. Zegt hij, joh, luister. De wel 33 en de wagen van dich, dat kunt vanzelf alweer voorbij. Ja,
Jong, werkelijk nog. Ja, dat was net. Echt waar. Kom. Hey, tradities zijn tradities. Het toebak combo truc of 4 grond. Nou, Kom, nou. kom. Ja, dan... Kijk, ik zeg, jongens, alsjeblieft, zeg ik. Hij drieënt even niks, want de muziek heen en dat drieënt hij niks. En er nul met z'n drieën. Dat drieënt ook niet. Jongen, wacht even. Nee, zo vlot wat. Dan zal ik iets voor Swami even moeten bellen. Of voor niet al dan ze veel van hetzelfde in doen. Nu laat dat Swami nu Ja, even een keer. Trek je hem zien de goede oer weer lopen, gek. Ja, gewoon bloeven. Hallo. Och, daar zijn de jongen toch. Och, daar zijn ze toch. Ik moet spelen. Oh, man. Gelukkig. Jongen, zet ik even lekker. Kijk, de nul. En de Louis die hand. De vod gaat verbouwd. Maar als live muziek, hè, die moet blijven. Of niet, daar? Ah, dat dacht ik toch. Kijk. Wat is dat? Dan doen we die verdomde klokken. Ja. Die zijn normaal toch niet? Dan moet het tekens hier. Wat een tegen van de Swami Ja, daar. zeker. Dat hoort er overal, hè. Maar dat is zoveel. Dat moet zoveel zien. Zoveel, Louis. Ik vind het komisch. Nee. En dan verkeer ik gewoon de klokkenlied loeien. Het zou wel nog. Nou, dat zou mij niks verwonderen, hoor. Jongen. Wat is met los, jongen? Dat klokkenspel, dat moet weer afgestupt. Wat? Kan dat dit in de commentaar? Voordat er dek is, hij je nog heel verklaard werd. Wie kan zo even ontdekken? Ja. En dan weer klok. Toch, Arnoldus Swami dekken. Dat is toch beschermhulje van alle kliepelen en klokken. Ja, ik ken toevallig 2 van die richtige postvrouwen. Die zouden dat moeten kennen. Ik had die al geappt en die gaan even kijken. En daarna komen ze hier. Die noemen zich Duo XL. Voor alle bellen, alle vellen. Maar ik moet wel waarschuwen. Er zitten wel een paar oudbellen. Oudbellen? Oudbellen, ja. Wat had we oudbellen? Ja, oudbellen, ja. Wat hast u tegen oudbellen? Kijk, ja. daar leid je niks in. Inmiddels ook wel het oude bulen. Paul kan voor zichzelf, joh. Hey, maar in de verjonging, hè? Daar gaat 4 keer met. Serieus? Serieus. Verjonging. Op mijn buur, waar 4 ook stongen en er zou bullen, als liedjes zongen, waar het soms of ze ons niet verstongen en de vernieuwing de traditie hou verdrongen. Door je hand voor een oude oplossing gevonden, 4 moeten verjongen. Waarvan zijn het nog lang niet uitgezongen en anders zelf neus uitgevonden. Dus jij die lief mij uit die longen, 4 moeten verjongen. Het is dus gezag en hoe het bezongen, wat men op deed, nou werd geen van gevonden. Het werd ik husselaars opgedrongen, 4 moeten verjongen. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, la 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 la, la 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 la. De begon niet wie ze gongen, de hoorgansjes wie teruggedrongen en wie de boek en de batsen nog niet hongen. Had 4 onszelf in dit keurslieve gebongen. Want nou moet strak van boven en van onder, 4 moeten verjongen. Maar we zijn nog lang
lang niet uitgezongen en anders zelf thuis uitgevonden. Dus jij die lief mij uit die longen, 4 motten voor jongen. Het is dus gezag met ons bezongen, wat me ook deed, daar werd het van gevonden. Het werd de huiseraars opgedrongen, 4 motten voor jongen. La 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, la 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 la, la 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 la. De Bulldogs had ons rumpelen teruggedrongen en vuur de lippen is er veel uitgevangen. Het lieve strak, de push even verwrongen. Ons is de moel aan de oren vastgebonden. Maar we zijn nog lang niet uitgezongen en anders zelf nooit uitgevonden. Dus jij die lief mij uit die longen, 4 motten voor jongen. Het is dus gezag, mijn oors bezongen, wat me ook deed, daar werd het van gevonden. Het werd de huisartsbouw opgedrongen, 4 motten voor jongen. Ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la, ja la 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 la. Ja, zo'n liedje. Maar zo niet dat ik door de tent van volleeft, waar? Nee, dat net. Maar ja, van de Lords Bottom Club, allereerst een drupje. Oesterbron van de eeuwige jugend. Och, serieus. En niet dat stoer nu, die gast, waar? Nee. Louis, de bron van de eeuwige jugend, die bestaat toch gar niet. Dat is allemaal operatief tegenwoordig. Maar begin het eraan. Ik had vorig jaar een goede vriendin 15.000 euro geleend. Voor er complete makeover. Ik ga dat geld nooit meer teruggezien. Wieso dat dan? Ja, ik wist niet wie doet zo. Ja, maar hij zou toch gewoon kunnen bellen of appen? Louis, dat wordt een grapje. Ja. Hou steurig, Jack. Hou steurig. Hey, de Duitser had je regeld waar, hoor je hebt met een poetsduw of zo, Jet? Ja, die zou wel zo uit zijn, denk ik. Die zou zo... Nou, daar had ze. Dat is een vakans. Nou, dat is het. Nou, klaar. Dames. Hallo? Op ons kind ga u verlaten. Oh ja? Als geen mens meer in de wereld is, kunnen ze nog naar ons toe komen. Ja. Wacht even. Want geen mens meer in de wereld is. Wat hebben ze dan nog aan die 2 van u? Oh. Trouwens, ik dacht ook dat hier een website wordt. duoxl.nl, bellen voor alle vellen. Zien veel zo een website? .nl? Ze zien wel gaat meer als .nl. Veel zien DuoXL. En je kunt dus inhuren voor van alles, maar het meeste om te otsen. Oké. Nou, dames, welkom. Welkom in de Lords Bottom Club DuoXL voor alle vellen. Houden de klokken van de weghand afgestopt? Je ziet, kan de huurstok tot ze doen. Ja. Maar ze doen het beter als ooit van tevoren. Ja. Zeg maar, verbouwen de toren in, hè? Ja. Maar de deken niet, dus verboden? Ja. Oh ja, waarom dat dan? Ja, maar weet je dat niet? Alleen de deken mag zo kort bij Slovenië komen. Weer niet? Had hij dan een meer antwoord? Ik denk het. Dat vond te veel dus ook. Dus wat hebben we gedaan, hè, kind? Ja. We hebben met zijn baas gaan bellen. Oh, met de burgemeester. Nee, met de Lord hemzelf natuurlijk. Nee, met de paus. Och, de roemen. De roemen, de paus. Ja. Nee,
De klimaatpoos. Och, verheerlijk. Oh, de heerpoos. Ja. Dit werd wel juist maar. Dit opperschriener werken. Ja. Frans de derde. Oh, Frans Timmermans. Frans Timmermans, ja, dem kennen vuur. De Frans Timmermans, de zonverjaarse leider van de roerbanden, draaier van de teute jode humor, master of the European Universe, draaier ook van het groeskruts van de Poolster. Het werd namelijk van hem gezaad dat heer de drie koningen de weg naar Bethlehem had gezien. Een held. Daar moet voor hebben. Je kan nuttige 68 talen en met 3 beren op kant nog Kerkruis. Daar hadden heerlijk gewoond. Daar is Rode JC van. Dat is een kumpel. Et cetera. En dat alle nooit zeer, de mens. Dat is beyond de wereld van de normale sterveling. Wist je wat het verschil is tussen de Harriot en de Frans? Nee. Onze lieve Harriot is overal. Ja. De Frans is overal je weer. Louis, dat zitten we weer genoeg veren in de vod, hè? We gaan eens 4, ja? Had dat telefoneren nog een opgeleverd vandaag? Nee, dat was maar mollen en nog eens mollen. Mijn oren toeten op de waan. En uiteindelijk zien we niks wezen geworden. Nee. Want de Frans zag dat die twee daar, Paul en Leo, die zouden de sleutel in handen hebben. Die twee? Hoeveel? Die twee. De gloor van dikke bouwman, Max Chandaal, daar werd me stil van. Mijn geboorte, trouwerij, begrafenis. Uit die klok of het hij roemen is. In de toeren van ons oud Pancratius, doorheen die klok, die sleet met volle kracht. Want de motor is wermens caduc, dus sleet die krak ook midden in de nacht. Ja, de klok van dikke bouwman, Max Chandaal, daar werd me stil van. Bij geboorte, trouwerij, begrafenis. Uit die klok over hij roemen is. Stapelgek werd hij alleen door dikke. Strak giet hij nog de kliepel in de nak. Of dat burgerzonger af te breken van de kerk is zwembad is gemak. Vleugde dik, wat meester Bouwman is Chandaal, daar werd me stil van. Op de knieën in de zwembad staat de chic. En zo blieb ons Heere katholiek. En zo blieb ons Heere katholiek. Ik weet het niet, Nalwa. En toch denk ik dat het het zegje is van ongen. Niet verborgen.
de heel veel onge in de zin van, wie de Schwami dat allemaal zit, dat we moeten proberen, onze eigen hemel te gaan. Het is het nog niet richtig. Het drieën hadden net zo en ik heb me in het drieën nog net gevonden gehoord. Ja, maar wat moet we dan nog van maken? Ja, weet ik niet. Misschien je het verbouwen, misschien. Ja, en gaat meer lichaam maken. Oh ja, een beetje meer verbouwen toch, ja. En gaat meer poetsen, hè. Oh, ja, dat... Maar dat kunnen we ook. We kunnen heel goed poetsen. Ja? Want we doen dat speciaal met een wonderbeursteltje. De wat? Een wonderbeursteltje. Vanmorgen is dan nog met gebleek. Oké. Luister, dames, wenn u zo lang moeilijk dan dat er poetst, je het niet echt meer. De vrouwen moeten roes voor je het meer jong volk. Kijk, we willen je toe voor de pechgeneratie. Wat? Voor de wat? Voor de pechgeneratie. Voor de pechgeneratie. Weet je, de pechgeneratie. De pechgeneratie, al die influencers, al die TikTokkers, al die schwameren, al die pieveren. Die niet het gelukhandje had om in Kerkrooy geboren te worden. Die had natuurlijk ook gered op een eigen plaats. Daar waar ze zichzelf herkennen zien, waar ze je kennen schwamen. Vielleicht ook hij en onze klumpje erin kennen. Nee, zwieg maar met de rotzooi. Maar ja, dat is wel gelijk. Het jong volk is wel welkom, zie je. Ja. Misschien moest het Carlijnen spelen, dat had toch die event-tent nog? Ja, toch dat is. Dat moest ze doen. En wanneer ik het tussendoor voor mezelf om vragen. Ik ga graag voor mezelf een lekker... Een lekker hapje bij het bier? Ja, dat ook. Maar ik bedoel eigenlijk een lekkere dame voor hij achter de bar, hou ik. Ja. Nou, ik wist je nou wat toe meent. Ja. Wat voor zukken is eigenlijk het, zeg maar, wat ze vlinderen van in de boerkries. Wel stiek vlinders in die boel. Oh, dan steek maar een rups in de vod. Nee, ik zoek een vrouw, een richtige carnavaliste bij. Nee, wat? Bedoelt ze echt zo een die op stap gaat met zijn koets? En die dan van allerlei lekker hapjes in heeft liggen. Ja. En lekker van die schroebelerachtige heerlijk. Die zo deel dan iedereen. Die is vrij dan, ja. Oh, maar die moet je achter die bar Dat is hebben. een liedje, even een kind. Ja. Maar we gaan dat hij zingen. Ja, zie je. En je vindt het, dank u Maria. Met de vaste lovend zit de zware ja op stap. Vroeger met de kinderkoeien zijn nu de lekkere hap. De muur zijn ook gehakt, nou dus en luksje zou ik kies. Die deed ze hoe dan iedereen, dan is het echt goed kies. Feestje. Ja, dank u Maria. Met haar wagen op de vleer. Nou ik hier. Ja, dank het Maria. Dat kind het. Vaste love principe. Ja, dat is Maria. Dus u zal overal. En kunt ze Maria tegen. Wat is het dan? Dan is het carnaval. Polonaise. Nu na al die jaren heeft ze hem gebroeid elkaar. Hier dan kunt ze al van wie verkleed wie een klutjaar. Muziek die heeft ze bovenop, ze draait daar met haar kont. De lui die doen daar lustig met. Heren, spring in het rond. Hoppa! Ja, dank u Maria. Laat ik hier. Met haar wagen op de plek. Chic, hè? Ja, dank het Maria. Dan zit ze. Vaste love vindt ze veel. Zoveel. Ja, dat is Maria. Dus u
Halt. Kom maar, ik zet zich wel reed. Dat is Lucie. 1, 2. Blijf maar zitten, hoor. Adem in, adem uit. Wat is dat voor bijnke? Hakelijn. Wat had hem echt dan nu voor de vod gemaakt? Of beter gezegd, voor de vod gehouden? Welkom. In de Lord's Bottom Club. Ja. Modern. Cool. Ja, en nog. Familie Louis hebben gezet voor de pechgeneratie speciaal. Voor de pechgeneratie. Voor de pechgeneratie. Voor de pechgeneratie. Ja. Die had toch graag geen geld voor een doerenclub? Nee, gewoon een groen café met gebitterballen en gebillig beer. Louis. Had veel wat grootje doen. Daar Swami zal ons bestemd niks aan je kant. Door weg? Door Swami. Door Saint Juru Oeskerkhoor. Door Dekkers. Door Dekkers? Ja. Door Dekkers, de vorig jaar president van de Vod Elvergroot wordt, Dekkers. Had zich En daar vragen we het weer. Dan ja. is dat. Maar kom, zet ik even de kent zelfs meedenken over de ideeën voor de Vod. Waar moet ik me zetten? Ja, zet hem maar nog eens. Hier? Ja, is goed. Ja. Zie je dit? Ja, perfect. Hoort de moel, het werd nog druk. Echt hoor. Ik wist wel niet wat de wiese knietjes hij kunt doen. Die hebben veel geregeld. Der? Ja, dat is een Polak. En er is knetschooie kop en jaarhoeds niet deur. En die striek alle vouwen glad. Wat? Serieus? Is dat die alle scheuren toe? Zeg, en wat moet dat kosten? Nou joh, voor een fles wodka strieg ik hier de hele toko op nu. Joh. Oh, dat. Ja, wat dit? Zo. Ik ben van een stukendoosbedrijf, alles egaal. En zonen. Mijn motto, niet al horen, maar stukken horen. Jij gelooft natuurlijk allemaal een beeld hebben van stukken doos. Dat zo'n knoeiers zijn. En dat is ook zo, hè. Hoe weer stukken door, die moeten ook meestal in de nieuwe vloer. Hé, maar deze dag, zei papa Bins, noem doe dat stukken bedrijf maar over. Ik kap ermee. Want die Poolse stukken die pikken ons allemaal die fijn werkjes voor de nazen weg. Ik zei er met uit. Ik zeg, maar pap, waarom zo'n haas? Werk nu nog een paar jaar, dan kunnen we dat samen stoppen. Ik zeg, maar dat is het. Ik zeg, pap, dat is het. Veel waren ook Poolse stukendoors. Poolse werkkleding aan. Poolse kentekenplaten op de werkbussen. Onder het stukendoren nog meer zoepen. En knoeien. Als we al die... Ik zeg, man, dat is een gat in de markt. En dan kunnen we gewoon karpolen. Mevrouw, ik zie het al voor me op de zijkant van die Poolse werkbus staan. Heb je een flinke scheur? Of een groot gat? De Poolse stukken oor staan altijd paraat. Hè? Ja, dat kreeg je voor werk zat. Zeker bij die huizen in Groningen. Hey, maar dan zijn we eens een weekje naar Polen gereden om ons te oriënteren en te kijken wie die daar werken. We hebben nog een hoop gezekerd aan de grens. Met papsie paspoort. Ja, de pas was nog goed. Alleen zijn gezicht wordt verlopen. Ja, maar ik moet zeggen, die Polen, dat zijn best aardige mensen. Ja, zegt pap, die wat in eigen land blijven werken, wauw. Toen moest hij in het rond kijken, zei er. Kijk hier in het rond.
Ik zie niet alleen maar werkbussen staan met Nederlandse kentekenplaten. Ik zeg, ja, als het voor haarzelf is, dan laten ze het fatsoenlijk maken. Ons eerste werk als Poolse stucadoors, er moet een huis gestukken door in Amsterdam, op de Wallen. Voor dat programma Kopen zonder kijken. Ja, de hoop pap wel meuten met dat kijken. Zonder Wallen. Ja, wat is het nog wie we met die werkbus over die Wallen reden? Hups toe condooms in de beurs. Ik zeg, condooms in de beurs? Ik zeg, nee, wel vochtige doekjes. Vochtige doekjes zijn er. Ik zeg, ja, de kans dat ik friet met mayonaise heb, is groter dan dat ik onder een stukje door een nummer gemaakt heb. En dan zijn we onderweg naar huis. Zijn we nog even in Zittert, in de Lemborg, in het verzorgingshuis, bij mijn opa geweest. Hij was jeurig. En hij is een beetje aan het dementeren. We komen naar binnen. Zit opa in een onderboeks op de bank te koekeloeren. En de zuster die was hem aan het verzorgen. Ik zeg, opa, proficiat. Wie oud sint je geworden? 39, zegt er. Nee, zegt de zuster, opa, Geert draait het om. Je bent 93 geworden. Ja, zegt opa, dat zal wel. Ik zeg, opa, wat zit je hier in een onderboeks op de bank? Wat is er aan de hand? Ja, zegt er, ik heb de zuster een bad gedaan. Nee, zegt de zuster, opa, Geert draait het om. Ik heb een bad gedaan. Ja, zegt opa, dat zal wel. Ik zeg, opa, wat zit je lastig op uw verjaardag? Wat is er aan de hand? Ja, zegt er, de zuster heeft mijn pijp gepikt. Nee, zegt de zuster, je doet nu achter elkaar de pyjama aan en naar bed. Maar ik wil nog zeggen, mensen, zit je op zoek naar een goeie stukje door? Zoek daar nog maar even door. Hé, dat is een goeie. Dat moet voor hebben, mij alles toe te pleisteren. Hé, kom, zet dich even hier aan de bar. Ja, vielleicht is dat wel het richtige. Ja. Kom hier, zet je. Kom, drink die ene. Dan kunnen we dadelijk in de pauze scalen wat de prijs moet kosten. Ik ben in een goede stukje door, hoor. Ik werk door. Niet al horen, maar stukje door. Ja, weet je wat? Je krijgt je ene. Ja, en dan kunnen wij 72 kallen of we bij jou wel kunnen lijsten. Hé, Louis. Ik word schaam dat zo goed. Poolskoskalle. Dat word ik gewoon niet. Carlijn? Ja. Hast u nog die event? Nee, al lang niet meer. Niet? Nee, ik ben toch nu bij het bestuur van XR? Zien dat toch? Maastrichter Poolsvrouwen. Ik ben weer heen, hoor. Nee, mevrouw, dat is Extinction Rebellion. Klinkt je het rebeltje, hoor. Ja. Hey, maar wordt het dan het idee, wenn voor verduinen hij het vereinslokaal zouden beginnen? Ja, dat zou ideaal zijn. Want waar die eenmaal zitten, dan blijven die plekken. Plekken? Oh, en dat moet weer drillen alles los uit zijn mond, u. En we doen ook nog eens alles goed pleisteren. Nou, ik vind dat helemaal niet zo'n slecht idee, Louis. Daar heb je tenminste ook nog gaat jongen luien. Ja, maar dat is wel wat voor wel, Ja. toch? Ja, prima. Dan heb je er een beetje angst inrichten en zo. En, ja, net. En trouwens, ik heb ook nog een ideetje voor de foto. Moet je wel eens nadenken, hè. Kent je dat programma First Date van televisie? Voor al die ongekusten en die eenzame hersen die kennen hij daten en zo. Ja. Hoe misschien het vrij leuk, net? Ja, maar ja, dan moet ze natuurlijk op links zien. Wil ze met die opstapje over, joh. Nee, Louis. Dat is weer irritant. Doe denk er maar aan één denk waar. Jongen. Ja, kom. Ik vond het een leuk bedacht. Ja,
Komm, nog richtig, ne? Zo open. Ja. Mijn oma zat allemaal naar open, wenn ze in bed logen, zat ze voor zo'n armduivelen, wat jong. Ik zie niks. En toen had ze een naal op te doen. En die gelukzielige, sorry jullie nog. Jullie, wat is het druk in de Lord Bottom Club. Wie heet het, jongen? Wie heet het met de club? Ja, wat zal ik zeggen? Wat je eet. Ja. Wat het jeet, Kunt, wie het kunt. Jongen, ik huur je drijf. Nou ja, U had je leuf in uzelf. Het is alleen maar, nog ben je 3 in de hermot. Of moet meer verander honger gaan. Kunnen we 2 groente friet speciaal krijgen? Veel verrekken even aan de honger. En 2 frikandellen. Die XXXL large. Ja, Verdammt. Als het toch is, toch met het biologisch rookwas, alsjeblieft. Ik vind het een goed idee. Klinkt voor. Dit is een beetje friet kreeg. 2 Duitse bokhoes, 2 maal mayonaise. Ja, en ik een frietje pinda met een bek schapenmos. En ik ga geen vla. Ja, maar jongen, dat bedoel ik ja niet. Ja, 4 Hey, en vergeet ons niet, waar? Hey. En het orkest ook niet. Allemaal frieten. Friet. Kapsalon, 8 stuk. 8 kapsalon? Ja, kapsalon. Lekker niet eens. Wenn toch maar geen race zit voor die kapsalon. Ik ga frieten horen. Maar jongen, Het is vast de loven en gieke oven. Daar steekt de ganse stad waar in de frieten boet. Stond ze te hellen, voor te bestellen. Met vaste loven in jouw jikke in de oet. Van vuur bis hingen, stond ze te dringen. Ik stond al stonden met komkoligheid voor hoed. Mij glupt het water in de moel van de koletten. De frikadellen, de vleeskroketten. Ik had de kneub af, maar ik kan mich nog eens zetten. Ik ben wel binnen, maar wie komt mij strak weer terug? Ik kom als laatste binnen en het lied wel overstuur. De boel is vol, ik stoor gaan zingen aan. De oude stond te duien en de poeten stritsen vuur. Ik hoor me in mijn loop al gans goed aan. Het is vast te loven en dikke oven. Daar steekt de ganse stad waar in de frieten boet. Stond ze te hellen, voor te bestellen. Met vaste loven in jouw jikker in de oer. Van vuur bis hingen, stond ze te dringen. Ik stond aan stonden met komkoligheid verroerd. Mij glupt het water in de moel van de koteletten. De frikadellen, de vleeskroketten. Ik had de kneub af, maar ik kan mich nog eens zetten. Ik ben wel binnen, maar wie komt mij straks wel goed? Dat die luis het vuur mich dus dat doe ik ganse diep. De keer vroeg en ik wou het dan nog zien. Ik wil het gewoon bestellen, maar ik ben mijn briefje kwijt. Ik was het, maar ik weet het nu niet meer. Het is vast te loven en jikke oven. Daar steekt de ganse stad waar in de frieten boet. Stond ze te hellen, voor te bestellen. Met vaste loven in jouw jikker in de oer. Van vuur bis hingen, stond ze te dringen. Ik stond al stonden met komkoligheid verroerd. Mij glupt het water in de boel van de koletten. De frikadellen, de vleeskroketten. Ik had de kneub af, maar ik kan mich nog eens zetten. Ik ben wel binnen, maar wie komt mij straks weer toe? Ik hol mich heen met briefje en sto endlich aan de deur. De frietenkeer zit gangens agentie. Die jongen onbesproken, dus die gaat nog even vuur. Ik drieën mich, steht mich door de harmonie.
vasteloven en dikke hoven. Daar steekt de ganse stad waarin de frietenboel. Stond ze te huilen, veel te bestellen. Met vasteloven in joynieke in de hoek. Van vuurwis hingen, stond ze te dringen. Ik stond aan stonden met komkolig het verroerd. Met gluppend water in de moel van de koletten. De frikadellen, de vleeskroketten. Ik had de knuiver, maar ik kan mich nog gezetten. Ik ben wat binnen, maar die komt mij strak wel goed. En toch, nou, het is het nog niet, Jans. Weet je. Van geld nodig, het moet je passeren. Echt gewoon, denk ze maar aan één ding, hoor. Ja, geld. Ja, ik denk meer aan alles wat ons al die jaren bijeen gehad had. Ja, de armoed. Nee, de liefde. Wie riek zijn je nou eerlijk? Ja. Nou, Ja. du bist mijn allerbeste kameraad. Fijn. En we door zwart door stoos in het wat. Ja. Wat van jullie kant is geld in de kast. Ja, dat is... Als een idee aan. Een idee voor een pilot. En wat? Geen ze verlegen? Naar de Bahama's? En een pilot, dat is een soort proefballer. Oh, we kunnen varen, maar dat vind ik ook leuk. Nee, nou, we moeten experimenteren. Ja, dat gaat toch wel, ja. Ik weet het net. Weet je wat voor je doen? Nou? Weet je wat voor je doen? Vuur maken hij een first date café. Nou, daar word ik nog nooit opgekomen. Jongen. Nu staat zo nergens vuur, hoor. Echt, Nee. Nee, zeg maar goed, maar. Dat is toch ook een idee. Besser Joodje Ja, Kloot. Kloot. Wie sleet zelf van verzonnen? Ik kloot, ja. Nou, Ja. en dan weten we zelf de kandidaten. En dan bestellen we je van die prototypes van die Angerzie. Oh ja, ik snap het. Nou, wenn dat klapt, dan lopen we voor binnen. Dat profetei ik dich. Jongen, en ook nog legaal. Ik en legaal geld verdienen. Ja, dat verdien je, ja. Hey, En we willen vooral iets nog verbouwen. ja, maar door even die twee dames van Duo Excelvuur. Die kan een beetje verbouwen, daar had ze het al. Kijk. Ik kan een beetje aankleiden en zo. Nee, daar had ik vertrouwen in. Wie zo? Dat zijn zingen. Ja? Ja, en? Die hadden het Roda Stadion al het verbouwd. Ja? Wat zijn woorden? Zeg, Louis. Doe ook een schets, jo. Steek de handen uit de mouwen. Als een idee is, krijg je ons gereten met mijn stubdoek. Oh. En die Gnelleke. Ik? Wat goed is voor de vod, is ook goed om die geen te versuizen, hè? Oh, sorry. Ja. Oh. En die? Doe die ook een schets, jo. Laat die handen zwapperen, hè, jo. Duo XL staat weer paraat. Als ze de kraan weer op een visje maakt. Verpotsen, zeemen en schrompende schek. En soms voor de snie, het is toch geen drek. Nee. Veer maken zuiver. Alles. Blikseblank. Dat doen we al jarenlang. Ja, maar bedenk één ding. Als de steeste moppen. Van stront kan men nooit meer slag omkloppen. Oh.
juke oven met de vaste loven drinkt me zich een glaasje bier. En dan om de 11e ieder keer hetzelfde, mossen plassen wie een steer. Dus nog veel geschravel, street bis in de navel, steekt ze en de gans vuur aan. Is de deur gesloten, kinds de bouw niet hoten, en doe lups al gans goed aan. Op het huisje, daar steekt de rijens op de gang. Op het huisje, daar steekt de vloer weer van blank. Op het huisje, daar is ze lopen van de stank. Op het huisje, op het huisje, op het huisje. Oh jee, daar valt de telefoon. Op het huisje, ik kom maar weg, die doet toch kloon. Op het huisje, pas op, toen zegt ze wil ik schoon. Op het huisje, op het huisje, yeah! Jong, ik moet, jong, ik moet, jong, ik moet of ik ga kapot. Nou, het gewoon zegt ik zo, ik ga de reizen. Jong, dat is echt niet te doen. Dus de liefste vrouw ligt onder bij de manslui, want die blieven meestal stoom. Op de vistoletten, als ze dicht doorzetten, is er geen wc-papier. Jongens, wat een toestand, ik wil terug naar huis, want dit is echt de laatste keer. Op het huisje, daar steekt de grijpis op de gang. Op het huisje, daar steekt de vloer helemaal blank. Op het huisje, daar gaat ze lopen van de stank. Op het huisje, op het huisje, op het huisje. Oh jee, daar valt de telefoon. Op het huisje, ik kom maar weg en je doet toch gewoon. Op het huisje, pas op, toen zegt ze er niet schoon. Op het huisje, op het huisje, hey! Jong, ik moet, jong, ik moet, jong, ik moet of ik ga kapot. Jong, ik moet, jong, ik moet, jong, ik moet of ik ga kapot. Zij goed, hé. Maar leven, jong. Maar ik moet voor. Is dat te springen, gek? Oh, man. Maar ik ga niet wel plassen, hè. Dat ga ik niet. Ik moet echt hier. Jong, ik moet. Jong, ik moet op het huisje. Jong, ik moet. Jong, ik moet op het huisje. 1, 2, 3. Op het huisje, daar steekt de grijpis op de gang. Op het huisje, daar steekt de vloer helemaal blank. Op het huisje, daar is ze lopen van de stank. Op het huisje, op het huisje, op het huisje. Oh jee, daar wil de telefoon. Op het huisje, ik kom maar weg, maar doet de kloon. Op het huisje, pas op, doe ik terug niet schoon. Op het huisje, op het huisje. Nou, van straks kan me geen slaggroep kloppen. Wat moet ik toch doen met? Nee, maar wat ze mengen is... kijk, je hebt wat diep beklopt is, dat kan nooit hoogbegaafd werden. Wat hast u tegen die windbulen? Ik ga niks tegen de windbullen. Maar die hebben allemaal zo weinig punt aan een paar naar Leo op het concours. Oh. Du bist wel een diepe denker, hoor. Ja, maar de hand van ik zei, is nog rang. Voor moet aan maar Jan. Ja. Dat is een pijnlijk. Ja, maar dan moet wel ook hier zo'n Sergio, de rondloopstoer hebben. Ja. Du bist richtig. Ja, precies. Maar dan hou ik alleen een vuur. Oh. Ik hou daar een vuur in je danken. Dan zeg ik maar Ellen die dat kan. Ja, nou. Dus dat is wel op één rij, hoor. Ja. Door Pieter. Wat? Door Pieter? Ja. Jongens, wat zit je weer opgericht? Nee, dat verzint niet opgericht. Voor waar je wil een kalle. En ik zoek nog een Sergio. En toen zat ik tegen Nul. Ik zei, ja, Wennol. Dat is een heel goed idee, hoor. Naar studierol eens doen, dat Sergio, hé. Sergio? Ja, de Sergio. Du bedoelt dat donkergekleurde 6 man van First Dates. Ik weet niet wat een 6 man is, maar dat bedoel ik wel, ja. Ja, en you know dat First Dates,
Dat is wat voor hij je doet. Het zit wel langzaam ziet of je spek op de ribben kringt was. Ja, ik vind het idee goed. Ja. Maar wie komt hier aan kandidaten? Ik ben kandidaat. En ik zelf ook. Ik zelf ook. En dames hadden je al geregeld, die komen er ook aan. Oké. En wie komt er dan aan geld? Maar dat is het hem. Ja, kijk, wenn dit vloept, dan strömt het geld binnen. Want al die eenzame herzen en die ongekuste, die stunt dan in de rij. Want die willen daar ook zo net aan dit vloept. Misschien kunt hier eens beginnen met het betalen van Paul en Leo Fenningfutseren wat er zit. Ja. Als mich der würde ter mond. Ja. Hey, trouwens, en de muziek, die moet ook nog betaald worden, hè? Zo is het. En veel werken ook niet voor de boksenkloeten. Jongen! Hey, kom op, hey. Ach, kent mich toch, wa? Ja, genau. Ja, de vuur, joh. Doe. Alle vertrouwen erin. Doe diepe ding. Ja, dat ben ik, joh. Nou, dan niet lang hellen dan. Die vrouwen die zijn zo hier. Dan moet geld verdiend worden. Ik ga hier gewoon zitten. Ik ga achter de bar staan. Ja. Wat wil je drinken? Doch mij maar een pornstar, Louis. Dat heet Pornstar Martini. Ja, dat meen ik. Ja. Met een Mapone. Licenseerde klokkeloe. En van de kliepel met ze niet zijn vinger, maar jong. Dan gaat die klokken weg. Maar nu weet ik zeker dat 4 op de gouden weg zijn. Dat is het teken. En er waren geen klokken voor nu. Ik ruik het geld. Hey, ladies. Duo XL. Huid u net een soort tune of zo jet voor ons first datingcafé. Oh, dat is een datingcafé. Ja. Hij moet je punt smeren. Precies. Ja. En niet zo witte gewoon niet. Ja, wat kom jij? Pündigens, nu kom en pündigens. Er stank er niet zo stief de school. Pündigens, alleen nu pündigens. En laat die charme smeren school. Zeg lieve schat, wat hast du nu verwacht? Door ik gestaan, door midden in de nacht. Als er nu niks is, dan pak ik die. En pündigens in die gezicht. Hoppa, hey. Wer was een lieve vrijgezel? Zo soppengroen en altijd erg stel. Met vaste lavend ging heel goed. En amuseerde zich vooruit. Op het stond heel te draaien voor zijn neus. Gedroog zich heel weinig en nerveus. Ik heb toen stelletjes gezegd. Wat ik van iedereen verwacht. Pündigens, alleen pündigens. Het stank er niet zo stief de school. Pündigens, alleen pündigens. En laat een charme smeren school. Zeg lieve schat, wat had ze nu verwacht? Door die gestaan, tot midden in de nacht. Beste nu niets, eerst dan pak ik die. En pündigens in die gezicht. Je hebt uurtjes later komen weer. Gevuld met glaasjes wien en liters bier. Het was plezier wat hem omgaf. En kwam dus lachend op mij af. Ik dacht nog een jaar, nu spreek uit de band. Toen gaf hij mij tot schrikken in zijn hand. Ik heb toen stelletjes gezegd. Wat ik van iedereen verwacht. Pündigens, alleen pündigens. Er stank er niet zo stief de stoel. Pündigens, joh. Pündigens, alleen pündigens. En laat een charme smeren school. Zeg lieve schat, wat had ze nu verwacht?
nu bundigens en laat uw charmes met een school. Zeg lieve schat, wat hast je nu verwacht? Toch ik geen stond tot midden in de nacht. Als je nu niets is, dan pak ik dich. En bundigens in die gezicht. En bundigens in die gezicht. Ik ben kapot. Wat zegt ze wird kapot? Ich werd vegetariër. Goedemiddag. Wat kan je voorstellen? Is dit de FDC? De FDC? Ik weet niet wat dat betekent. Het is in ieder geval niet het WMC. Welkom in het First Dates Café. Oh, bist u Betsy? Ja, ik ben Betsy, ja. Hoe is Sergio? Sergio? Ja, de lekkere, de chocotofbroene Sergio. En Victor Blue Eye, hoe is die? Nou, maak je geen zorgen, mevrouw. Ik ben hier de Sergio en de Victor Blue Eye in één. Even goed, welkom. Okay, ja, goed. Ja, ik ben op zoek naar het geluk. Ik kom uit het zuiden. Nou, al zit je er niet van Herle, hier is zeker in welkom, hier in het First Dates Café. Wil je drinken? Ja, doch mich maar de gin tonic zonder tonic. Oh. Ben je nerveus? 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 Ik slaap en eet en drink al 2 weken niet meer. Ik heb de zenuwen aan het jonkelen en de kop aan het zwamen. En dan drink maar eens een flinke sloek. Ah, ja, dank. Het Betsy is op zoek naar een partner voor het leven. En hoe me van op aankent, en dat hij sauer eronder zit en dat zijn eigen kosten kan koken. Het leven in dat liek op George Clooney. En dat financieel onafhankelijk is. Voor zo iemand zou Betsy best koffie gaan drinken. Nu drinkt het alleen maar kamillethee. En gin, ohne tonic. Betsy werkt al 30 jaar bij de Volta. Hoe het zonnepanelen verkoopt aan lui die er geen willen. Betsy, wat heb je een leuk kleed aan? Ja, van de 8-sterren boutique de Seaman. Ik zou eigenlijk een jumpsuit willen hebben. Maar de onderste helft past me niet. Niks past me. Ach, zo is het toch goed, goed? Iedere mens is even veel waard. Ja, dat kan zich nu wel zeggen. Maar ik voel het niet meer. Wat voelt ze niet meer? Ik wil me voelen wie vroeger. En wat wordt dat dan, vroeger? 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 Vroeger was je lot uit de loterie. Je had een hoofdprijs. Ik zie er nu wel netjes en braaf uit, hè. Maar diep in mijn hart ben ik een bis. Een wilkat. Niet voor de poes. Ik wou gaan wie een jaguar. Geen prooi was voor mij veilig. Dat wil ik voelen. Voelen dat ze voelt, dat ze weer gaat voelt. Ja. En hoe ziet die leven er nu uit? Ik heb kutwerk. Ik slaap niet. Ik heb geen maan en geen wagen. Nou, dan kost dit wel eens in de geluksavond weer, Betsy. Want er nul is het voor dich fertig en dat past precies in die wensenprofiel. Oké. Nee, dat is hem niet. Hallo. En hier zit. Ik ben Betsy. Ja. En wij zit hier? Ik ben Nul van de Vot. Oké. Oh.
Oh, wat vind ik dit spannend. Nou ja, aan zich wel. Heb je hier zonnepanelen nodig? Huh? Nee. Nee, waar een auto? Heb je een auto? Nee, wel zonnepanelen. Zo, wat willen we drinken? Ik wil wel een tonic. Een tonic? Zonder gin? Ik drink geen gin. En Geer? Ik drink geen tonic. Dat mag maar een gin. Een tonic en een gin tonic. Dat is wel een komisch koppel, hè? Ja, dat vind ik ook, ja. Heb je het al eens gedaan? Nee, nog nooit. En dier? Ik ook net. Maar nu is het genoeg geweest. Ik wil niet ongeopend retour. En ik wil een wagen aan ander werk. Ja, ik ben er ook gaan zat. Al de tijd zo'n auto. En wie doet voor dat dan nu? Nou, de Louis zei dan maar. Auto's kan me geilen. De liefde is belangrijk. Wie is Louis? Louis, dat is een oude Duitse filosoof, de wonderblijerij. Die zei toch immer, eerst komt dat fressen, dan komt die moraal. Ik zeg het niet hier van een Pruis, hè? Maar die heeft wel gelijk. Maar het wordt hier om gaat te drinken, hè? Ja. Het dicht betaald. Oh. Ja. Wie de schultijd wogen door, holigens uit vrije goor, maar was niet wie. Op de dansles zo geur, ik vroeg hem uit wat eenmaal leur, een goed verdreed. Maar dat was ik niet. Ik deed met Betsy, hol de buis maar uit. Het frettigaan vroeg dan nooit zo op de midden. Ik deed met Betsy, wat een ongeluk. En bis ze plots al zien nooit zagen, jongen, god van ik. De monk niet eenmaal afgeveegd, ook zie er zesde teller leeg en vroeg nog meer. De ober kwam al aangerend, we worden schijnbaar al gewend. Je wordt lief, een beetje oud zich stief. Ik deed met Betsy, hol de buis maar uit. Het frettigaan vroeg hem nooit zo op de midden. Ik deed met Betsy, wat een ongeluk. En bis ze plots al zien hoe het zagen, jongen, ik hoor van dich. Nu ik dan geen ouder ben en get van de vrouwelijke hoe ik op date. Het daten is nu gans gehyped. Ik had de vingeren blauw geswiped, maar op het scherm dan zorg ik door alarm. Ik deed met Betsy, hol de buis maar uit. Het frettigaan vocht hem nooit zo op de midden. Ik deed met Betsy, wat een ongeluk. En
En bis ze plots zal zien hoe het zagen, jong, ik hoor van die. Ik deed met Betsy, hol de buus maar goed. Het fritte gaan vroeg en hoe het zo te midden. Ik deed met Betsy, wat een ongeluk. En bis ze plots zal zien hoe het zagen, jong, ik hoor van die. En bis ze plots zal zien hoe het zagen, jong, ik hoor van die. En bis ze plots zal zien hoe het zagen, jong, ik hoor van die. Hey, Carlijn. Hey. Wat grappig dat ze ook met is. Ja, we doen het voor de papa. Ja, voor mij geeft die onzin niet. Oh nee? Nee. Wordt dit dan een fake date? Fake, Pieter. De wereld is fake. Misschien zal ik de vod nog kunnen redden, maar de rest van de wereld gaat toch de kloot erop. Maar ik kan die gaan met truc zoeken. Heb ze dat eventbureau niet meer? Toch al lang niet meer. Ik zit toch nu bij het bestuur van Extinction Rebellion. Het moet anders, Pieter. We moeten veranderen. Oh, dat heb ik al eens eerder gehoord. Daar houdt hij Arno de ogen over. Door Arno Dekkers. Ja, met zijn loungeclub. Dat is ook fake. Dat is toch niks voor denkeren, voor aanpakkeren. Nee, gewoon een volgekwamde broenwietschaf. Daar wordt een nieuw idee geboren. Ja, wenn ik die zo hoor kallen, dan zou het business bij de Louis kunnen passen. Pardon? Ja, qua fake date dan. Hè. Wil ze gaan drinken? Ja, door mij een biologisch glas water met gaat onbespritste holunder en gaat vers gemalen chilipeper uit West-Mexico, alstublieft. Oh, weer. Dat klinkt lekker pittig. Ja. Ik ga eens kijken of ik dat water voor dich heb. Is goed. Moet ik echt met de Louis op fake date? Ja, het is toch maar allemaal voor de vod. Voor de vod gehouden, joh. Hangt het, ik breng je dat water zo. Hey, Carlijn, hallo. Och, dankjewel. En hou die klinkt voor je smaak. Ja, maak er maar weer grapjes over en eet ik nog maar meer dieren. Weet zeg ja, dat ze voor 1 kilo vlees, hè, 15.000 liter water nodig hebt. Ja, Carlijn, maar wat wil ze daar? Dat ik onder de afzuigkapje aan het liggen water bis dat ik zat werd van de kwalm? Dat is niet meer te redden, doe. Hoeveel zitten we hier eigenlijk? Ja, dat is eigenlijk een soort proefzitsen. Oh. Door Nul en ik willen hij first date café beginnen. En ja, dan moeten we dat even proeven. Door Nul had een richtige date. Oeh. Ja, en wanneer dat lukt, dan hoeven we... Ja, dat snap ik. En wat doen echt dan nee? Ja, maar... Ja, du bist mijn date. Ik ga niet toch je budget. Ja, wie hebt de goch, ja, dat weet ze toch. Maar voor lekker schatten wie doet die? Ja, wel. Ja. Ja, ik geloof een uur in je bed zo slopen. Hij heeft 2 wekkeren nodig. Voor het zietverschil, zeg maar. Ja. En toch wil ik mijn punt maken. Dan moet hij endelijk eens gaat anders op het dus komen. Wie? Wie? Wat je... Huh? Maar klein. Zo! En nu blijf ik plekken, bis het jikkerennen om me gloestert. Bis dat de vodwerm groen is. Hast du ze niet meer nu op de christboom? Christbomenkap is ook slecht voor de natuur. Ja, maar wat is du dan? Dat jeet toch niet? Wat zit zij met... Wat dat dan Ja, nu wacht maar eens even. Ober, heb je niet een subje om een meisje los te wijken? Ik heb allesreiniger. Nee, halt. Niet zo maar alles op die henker. Dat wist we toch niet. Daar heb ik nu aan Carlijn komen. Over bloosden en een zwaar niet geloesterd. Oh, weer. Lustig. Ach, dat heeft zich gaat niet vastgekit, dat heeft zich vastgepret. Zo, schanslos. Weet je, het zou ik willen dat alles zo weer wie vroeger. Ja. Nee, joh. Altijd te huren, beginnen te sturen. Het is niet te bewijzen, maar toch blijft de mythe bestaan. Het huurt bij de leeftijd, bij Koel en bij Koelpiet. Men noemt het nostalgisch en dat had me immer gedaan. Dit wilde hij door de oude generatie gesteld.
Of vier het geleuven, of niet weer door zomer verteld. Wie gooit het vreugde woord? Wie gooit het vreugde woord? Het werd geprizen, het werd onderwezen, vier geven het weer en denken er niet over door. Het denk wie de woord heeft verzonnen, de halfschiet met heilig geloof, dat wie vroeger al beter zou gaan. Al uitse dag zingt vaak elend en chaos aan één. En daaruit bewerkt zo immer hetzelfde cliché. Wie gooit het vreugde woord? Wie gooit het vreugde woord? Werken wordt alles en kerkgang wordt dagelijkse kost. Normen en waarden, het hield ik gewoon niet meer los. Wie gooit het vreugde woord? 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 Vier handen gevreten, met nog vroeger gemeten, zou me wel vergeten, wie hartstikke goed vier het hand. Ja, ik geloof niet dat Carlijn aan Louis blijft plekken. Gelukkig hebben we nog een koppel. Eens kijken. Zou het nu paar willen betalen? Nu paar? Nou, dat ben ik net zo net, hoor. Zou we splitten? Splitten? Splitten. Weet ze wat verdunt? Verdunt 3 keer steen, papier, schaar. En die verlies, die betaalt. Ja. Best er klaar voor? Ja. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Ja, die betaalt. Ja. Dat zou ik wel betalen. Hè. Zitten er ook van die lekkere snoepjes Ja, in? van die hartjes met Oh, tekst op. Ja. Dat is voor Och, dik. ja, leuk. Dik, hè. Zal ik maar vuur lezen? Zal ik beginnen? Ja. Je staat aan de rand van een grote verandering in je liefdesleven. Z-O-Z. Als die ommezijde. Zoek niet veel verder. Geluk en liefde ligt om de hoek verscholen. Punt. Oh. Jammer dan. Punt. Ja, dan zal ik maar betalen. Hè. Zo weer een geweertje, hè. Inkomstverlies. Een gin en een tonic. Ja, en een gin tonic. Nee, een gin en een tonic. Dat is billiger. Dan moet je eerst aan de baas vragen. Ja, ik ben de baas hier. Ja, nu wordt het wel erg ingewikkeld. Nul regelt dat gewoon een stil. Foei. No. Van de nerven is niks meer te merken bij dich, hè. Jongen. Ik merk dat zich mijn leiding nodig hebt. In plaats van zonnepanelen. Het is trouwens ook de oor van de waarheid is aangebroken. Oh, hè? Wilt je elkaar nog eens zien? Dich eerst. Ik denk, ik
ga eens gepraktiseerd en ik denk dat ik... Ik denk het wel. Nou, wie braden de boel is omgedraaid, wa? Nou, ik ook. Nou, goed zo. Ja. Maar wel eerst asbesties. En wat betekent dat? Nou, dat we wel een klik hebben, maar ik voel nog geen spark. Oh. Nee. Maar misschien kunt dat nog. Ik voel me geen even gans op mijn plek. Ik houd van die dynamiek hier, ja. Ja, en wie ik al zag, ja, die zonnepanelen, die kennen me gedag op. Ja, dat vind ik ook. En ik? Nee, dich niet, nee. Zeg, wat zou je ervan vinden als je nog gaat hier blijft, om die hier zo'n beetje te helpen? Hè? Wie ik al zag, je zoekt nu werk. Nou, daar moet ik zeggen, even wennen. Dat is... Nee. De hoeft ze niet aan te wennen. De hoeven van dit aan te wennen. Tuurlijk, wat een jullie idee. Weet je wat? En dan kan zij hingen de tiek beginnen. En dan betalen voor die minimum jeugdloon. Ja, kijk dan voor je het jong nu binnen. Wat? Ja, wij hebben dich. Ik ben Louis. Oh. Ik vind het echt wel een goed idee. Hebben we ook eindelijk weer eens een vrommesje in de tiek. Mooi, ja. Zo. Jongens, de vrienden stond in de kleedkamer. Ja, die zullen wel koud zien, ja. Ja, maar schön dat we hier samen zijn. Jongens, daar is klappen ze zich voor koud frieten. En ik ben voor een bokkoers. Ja. Wie heet het? Nou, nun jeet het heel erg goed. Aha. Dat Lords Bottom Clubje dunst, dat wordt kappes. Ja, echt wel? Ja. Verloor ze dat niet, dich, Swami. Zet je maar een angerklooster, doe keukenkampioen Marici. Ja, geef ons maar gewoon de overtrouwde voet. Nee, maar nu wacht het even. Ik snap het niet. Kijk, door het te veranderen, had ik u aan het veranderen gezet. En daar krijgt hij geld voor. Nou. En 4 kou frieten. Ja. Ja, maar wacht het even. Doe luister. Ja. Ik zal het tegenover de laatste keer hoe het lekker was. Alles is anders. Ja. Snap je? Dat is anders, ja. Dus, immer anders is eigenlijk hetzelfde. Huh? Dus, immer hetzelfde is ooit het anders. Snap je? Kijk, met een paar schreden maat, dan ben je door. Wat? Kijk, de herjelsvoet, herjelsvoet is back. Ja. Laat dich op. Ja, Laat dich op. Verzend uiteindelijk allemaal gaat niet zonnepanelen hebben. Peul, wat kan dat moeilijk, wa? Nee, jongen. Ik zag niet. Want tijdens getuigen van Jehovah geduurd had, wa? Dan kunt u nog eenmaal als boeddhisten. Leven nog. Moele mosse kinderen, moele, hey, maar aan de bot. Moele, wie in de permetikel, moele, wie in aan de bot. Moele, hey, moele mosse kinderen, moele, hey, maar aan de bot. Moele, wie in de permetikel, moele, wie in aan de bot. De ene denkt wie kom ik goed ertussen. De andere denkt wie stop ik dan de boel. Hij is weer in de met zo'n grote waffel. Die houdt ze vroeger ook al op de koel. Je ziet wat doet zijn vak geleerd, toch weet hij al van al. En hinkt hij ons de voet uit met de schere stomme kaal. Moele, hey, moele mosse kinderen, moele, hey, maar aan de bot. Moele, wie in een permetikel, moele, wie in aan de voet. Moele, hey, moele mosse kinderen, moele, hey, maar aan de bot. Moele, wie in een permetikel, moele, wie in aan de voet. Ze zagen wel eens spreken dat de zilver, maar met veel zilver gilt ze dicht het goed. Dus mensen het
met zwiegen wils verdienen, had onze immers niks meer aan de hoofd. In het bestuur van de overheid of in de politiek, ze maken het maar gek van niks en maken zich dat niet. Moelen, hey, moelen, bosse kinderen, moelen, hey, een wende mond. Moelen, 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 wie in de permetiekel, moelen, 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 wie ik aan de voet. Moelen, hey, moelen, bosse kinderen, moelen, hey, een wende mond. Moelen, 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 wie in de permetiekel, moelen, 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 wie ik aan de voet. Weet ik zo om al u verkeerd en weet wat vier bedoelen. Geliek of niet, dat is en gaat me mot goed in de moelen. Allebei! Moelen, hey! Moelen, bosse kinderen, moelen, hey! Een moment het mot. Moelen, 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 wie in de permetiekel, moelen, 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 wie ik aan de voet. Yeah! Moelen, hey! Moelen, bosse kinderen, moelen, hey! Een moment het mot. Moelen, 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 wie in de permetiekel, moelen, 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 wie ik aan de voet. Geweldig. Geweldig, jongens. Ja, ik moet zeggen, ja, niet dat het aan mij ligt, hoor, maar u had het nu zelf voor je door, jongen. Had het zelf voor je door. We hadden het zelf van je door. Ja, zeker. Weet je, zo wie ik het nu begrijpen had, hij heeft voor ons enorm veel geld, tijd, moeite gespaard. En voor het gewoon, hij je lossen wie het weer. Ja, maar je snapt het niet. Er moet er doorheen. Er moet even door die moer heen. En waarom zoiets te komen, wie erheen is het gearriveerd. Dus er moet even ritje. Dat hij van nodig, denk ik, Louis. Denk Dat houdt er nodig. Even nodig, ja. Dan had ik het gesnapt. Oh. Dat niet, ja. Die gaan in een knoevel nu. Oh, dat komt. Kom, snap dich, joh. Laat het streumen, laat het streumen. Kom maar door. Ja, wie zet zich dan even mee aan de dus? Oh, dat doe ik wel. Is zij nog het zuiver te maken? Ja. Oh, ik ben beginnen in de boot. Ik heb voor wel nog een zomer waar er misschien niet kan poetsen en zo. Maar ik kijk met de pap, staat er maar nu best me die keren jod. Wat zit dat? Tot er geren en geveeg krijgt. Oh. Jo, verzend wat truc mogen geweren worden, hoor, jongen, top. Ja, maar jongens, Dus zei ze maar wat ik gewoon zag. Ja, ik weet ook niet wat het is. even zum Schluss was nog een laatste woordje, gewoon, een laatste woordje. Een laatste woord. Kijk, jongen, het is een verrammelde wereld, wat. Het is een verrammelde wereld. Wenn ik niet je weervuur, dan hij dan gewoon wel dezelfde onzin gebracht. Jong, alsjeblieft, schei toch uit met dat breuzelkerel. Huur toch eens boete, man. Het is vastelavondij en dat verandert niet. Weet je wat we doen? We gaan vieren gek. Ja, Betsy. Kom op, Kom eens even, Betsy. Betsy. Wat maakt ze ervan? Kom eens hier, Een gekke vent. Kom, hoppa. Overziet de kleier, die moet een nuim bewaard. Wat wie er nog voor stof voor, dat moet bij je geschaard. De man nog door met poetsen, al hoeft dat de kust niet. Want wenn de kele langskomt, daar wordt ze die weer kwiet. En zijn de zoveel weken, kom hij wel door de stroot. Waar hingen op zijn kerken, zong hij daar in de boot. Loemelei, loemelei, haal de loemele kokkiekens in de kist, ja. Loemelei, loemelei, laat de stieken wat bij je gezuimerd is. Loemelei, loemelei, kom maar heen met en best het zoveel leer.
gezuurd, wie beter wordt douche. Al hou me dus de indruk, dat heb ik goed gevoeld. Want vuur een pungeloemelen, wat vosser wie een king. Kreeg me een gans klippetje, niet goed al wie een ping. Nee, voel een moeilijke, een pieke gans van eer. Al over de klinkpullen, wordt toch de bunte weer. Loemele, loemele, haar loemele, komt kiekens in de kist, ja. Loemele, loemele, loon eens kieken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen door met dat best niet zo verlegen. Ik dat pungeland bewocht, daar is een blied het maar de vrouw. Vul dit in, ja, of vul dit tegen, ja. Loemele, knedemele, papa. Wat houden vierduks nerven, want hij had hoge gom. Wat nu zo tegen blieken, wat of verder waarvan. En wenn het juiste min wordt, daar komt ze nog genoeg. En snapt dus wat drie gekost, zelfs de chicste blues. Een stukje van de opa, de lakens van gebed. De pungel van de pap en van de oma het corset. Loemele, loemele, harde loemele, kom kiekens in de kist, ja. Loemele, loemele, loon eens kieken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen door met de best niet zo verlegen. Ik de pungeland de woord, dan is ze blied het naar de vrouw. Vul dit niet, of vul dit tegen. Dames en heren, van de laatste keer nog de guren. En een, 2, 3, loemele, loemele, loemele. Harde loemele, kom kiekens in de kist, ja. Loemele, loemele, loon eens kieken wat bij je gezuurd is. Loemele, loemele, kom maar heen door met een best niet zo verlegen. Ik heb pungeland de woord, daar is ze blied het maar de vrouw. Vul dit niet, of vul dit tegen. De windvogel en moeilijke geklinks van Bosjelei. Met de handen liggen gerust van Loemel, Paul en Loemele. Hey! Hallo. Dank u. Merci. Merci, merci. Ja, ik verhand niet genoeg woord om te vertellen door wat voor een emotionele carousel vergegangen is in de afgelopen 4 dagen. 4 waren ontzettend geruid en nog blier dan blij met deze cast. Voor willen ik wel even speciaal een applausje voor ons gasten. Duo XL. Absoluut. Merci, merci. Zo is wel genoeg, hè. Zijn schengen. Rustig aan, hè. Rustig. Ik kan nog goed verdrieven. Ja, ja, vind ik ook. Met pieren weet ze het nooit, hè. Is goed. We zingen nog in en voorzien de strek ongen in de bar. Hartstikke bedankt voor het komen en bis het allemaal, joh. Stellig vuren klingenplei, met schievenvallingen punt erbij. Een kruising in het centrum van de stad. Het broesde van bedrijvigheid, van leven en gezelligheid. Plaats waar ooit de tram gevaren had.
in Wirtschaft Lü en wat Führer. Lo gingen goed Kreuz verstehen en immer wurde Stimmung in de Boot. Der Herrgott trok sich dann nicht an, stond da mit der Rückenbahn. En bij de piek kwam alles toch weer goed. Jongen, laat ik huren. Hing ik een hergotsvot, ja, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje wordt verschot. Hing ik een hergotsvot, hing ik een hergotsvot, ja, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje wordt verschot. Hing ik een hergotsvot, ja. Uit Holland of uit Engeland, van ieke rang en ieke stand, dat ieke ganger voelt zich door wie heen. En hou me zich bij eigen pak, dat wordt nog vlot het kuigemak. Een spek en ei, ik doepelen met zeem. En wordt het doepen dagen door, en wil me weg op Himagoor. Dat wordt een stukje luxe hoog probleem. Wat wil me dat een goed gaat vlot, dan voelde zich de box kapot. Ik vroeg wie vertelt ze zoek en heen. Hing ik een hergotsvot, jo, hing ik een hergotsvot. Dan voel ik me de box kapot. Hing ik een hergotsvot, hing ik een hergotsvot, jo, hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje moet verschot. Hing ik een hergotsvot. En doe het hier, kom op. Hing ik een hergotsvot. Laatste glaasje. Dankjewel. Merci. Dank je. Beste dank aan jou. Adi. Dankjewel.